Zo'n juiste maand betiet is de brandwacht ontwaande om de brand in het Siesfabriek in Gerkesklester onder controle te krijgen. Meerdere brandwachtkorpsen binnen inzet om de brand te blussen. Afgelopen nacht hebben we het zijn brandmeester kunnen geven. En dat betekent dus dat we de brand onder controle hebben. Dat betekent niet dat al het vuur nou echt uit is. We hebben dus nog echt ook moeten nablussen. En daar zijn we ook nog wel even mee bezig. Hoe lang ben je er nog met dwaan, denk je al? Nou, moeilijk te zeggen hoe lang we er nog mee bezig zijn. We hebben nog te maken met vuur in het pand. We moeten veilig te werk gaan. Dat betekent dat er ook een sloopbedrijf bezig is om ons die ruimte te verschaffen. Wanneer het echt helemaal achter de rug is, dat kan ik op dit moment niet zeggen. Weet je maar wat meer hoe de oorzaak van de brand? Veiligheid gaat voorop en dat betekent dat we op dit moment het pand nog niet in kunnen, omdat er sprake zou kunnen zijn van instortingsgevaar. Dat betekent ook dat de politie nog niet het pand in kan gaan om te kijken naar een eventuele oorzaak. Pas als het veilig is, dan kunnen ook mensen van ons, maar ook van de politie naar binnen en dan pas kan het onderzoek pas plaatsvinden. De brand is nou dus onder controle, maar de verlaatsterwaai is nog net vrij jong. De weg voor de fabriek, dat is eigenlijk de doorgaande weg ook in de richting van Gerkesklooster, is nog afgesloten. Dat zal waarschijnlijk nog tot morgenmiddag zijn. Daarna is het nog even afwachten. Ja, en dat betekent ook dat mensen die van de ene kant naar de andere kant van het dorp moeten, daar last van hebben. Het Siesfabriek had troch de brand een soort skeer oproen. Over schade in bedragen kan ik het niet zeggen. Dat is gewoon aan de organisatie om daar iets over te kunnen zeggen. Feit is wel dat er gewoon heel veel kaas echt weg is. Dus gesmolten is gewoon niet meer te gebruiken. Maar daarnaast nog belangrijker, ook een heel groot deel van het bedrijf is vernietigd. Ja, en dat is dus iets wat voor het bedrijf natuurlijk ontzettend naar is. Neffens Friesland Campina liekt het erop dat de productiehal redden is. Er wordt nou onderzocht hokke machines van de cheesemakkerij nog intact binnen. Friesland Campina hoopt dat het fabriek zo gauw als mogelijk weer in productie kan.